Ja, deze boxen staan vroeger al in vol met malboeren. 40 jaar geleden winnen we maar in 24, 25. En ik ben ook de enigste nog. Ik had daar een 40 jaar in, knap aan. En mijn pensioen ben ik wat in. Dus ik word takken hier zo'n 60. En dan ga ik het 40 jaar in en dan vind ik het wel fijn. Nou, dag Jan. Dag, En wat is dit? Omroep Friesland? Ja, ja. Oh, daar ben ik een grote fan van. Nou, zie dan kunnen we mooi. Alle dagen. Hoeveel is erin? Wist van de SCV waken. Ja. Ja, wij rieden even mooi, want Jan die houdt er haast mee op. Nee. Jouw beroep is wel een uitsterend beroep. Ja, helaas wel. En dat is heel jammer. Maar ja, we hadden een prut ondien om het dinges. En het nieuwe van het hele verhaal is op dit moment dat eigenlijk nou ja, Jumbo en AP Heine zouden beginnen met online. Nou ja, dat doen wij al savaliëren om samen te zeggen, maar hetzelfde concept. En daar willen ze wel voor betalen. En wij zeggen bij ons, nou ja, wij zijn wat joden en dat is ik zo, maar we brengen het voor de door. Je auto rent naar de beter. Dus dan denk je van, ja, jammer dat het uitsteekt. Nou hebben we jou heel duidelijk een papier op een wijn hingen, maar net alleen een jouw naam erop. Nee, dat klopt. Dat is een beetje eerbetoon om die vrouw. Helaas, we gaan samen een bedrijf opdienen en ze gaat samen met had ze mij suttelen, ze hebben het op een wijn. En al die verliezen is plotseling overleden. Mijn hartval. En als eerbetoon aan haar ga ik altijd de naam Jonne Willis rijden in de winkel houden. Maar dat is ja, puur en de klanten die kennen haar altijd nog, haar nog steeds hoor en die weet eigenlijk waarom er Jonne Willis op staat. Maar ik ga goed naar huis, het gaat terug. Oh, maar dat is Dus toch net in de nee, steek? dat doe ik net. Dus ik ga een opvolger voelen. Die wil ik grauw nemen. Dus, hartstikke fijn. En tot eind januari ook zo, ben ik er sowieso. Oh, nou dan ben Dus ik er de eerste 4 weken, 4 maanden ben ik er nog. Ja. Ja? Ja, je bent savant, hè? Ja. Want hoe lang ken je jou Jan al? Al jaren. Ik kwam vroeger bij u altijd nog in de vogelkastreten. En ik ben hier nu al 22 jaar. Je bent een eenheid. Ik bedoel, je vertelt een prutten, je jij een prutten. Mensen die vertellen je eigenlijk wel eens wat, nou ja, wat intieme dingen om samen te zeggen. Je bent een vertrouwenspersoon. Ja, en dat maakt het mooi. Het contact met de mensen en zo, ja, dat vind ik zelf ook heel prachtig. Reken ik na week wel af. Nou, Nee, de groet. Jo. succes!